Ja, dat is knap werk van Arriva. En daar doen we het voor. Daar doen jullie het voor, want jullie halen er natuurlijk ook voldoening uit voor je werk. Kramer doelt op het hege rapportcijfer van de treinreizigers van Arriva. Die waardeer de regionale spoorlijnen met het rapportcijfer 7,7. En dat is heger als Vlinier. Het is wichtig dat die mensen aan de goed en vlot en noffelijk te plak komen. En daar zijn de medewerkers van Arriva daar van terugslaand belang om dat aan succes te maken. En dat blijkt wel. De machinisten reageren zoutje verwachtjes doen. Het kan altijd beter natuurlijk, hè? Dat had benamend te krijgen met de verstronde onderhandeling over een nieuwe CAO. De machinisten willen meer verdienen, als volg je er in het Peerske-weekend acties op het spoor. Maar de reizigers... Nee, qua vertragingen ook mogen ze hier niet mopperen. Kramer zocht een goed perspectief voor de regionale spoorlijn. Vooral op de spoorlijn Ljout-Grijns en tussen Ljout en Snits zitten de trein vaak goed vol. Zo vol zelfs dat mensen steen matten. Dat vinden wij ook vervelend, vandaar dat we werken om meer treinrijden te litten. De groei is zichtbaar, met name hier op die kwarte afstand tussen Haas, Ljouwert en Snits Ljouwert. En ik denk dat we daarin investeren moeten. Want zo vlug als dat je maar de trein van Snits Ljouwert kennen, dan slaat je nooit met de auto. Dus, het kan slechter, hè? Het verandert steeds wat, hè? Dus, en als we het zonnetje erbij hebben, dan hebben we niet te klaar. Hè?